SJC TV wordt mede mogelijk gemaakt door Opswoude Exclusieve Hyacinten en Koninklijke Beuk. SJC speelt vandaag de belangrijke wedstrijd tegen Hollandia, maar eerst is het de beurt aan Gijs Verlaan. Hij speelt in de JO13 en is daar linksachter. Zijn favoriete club is Feyenoord. En hij zou dolgraag, ja wie wil dat niet, een dagje willen ruilen met Messi. De SJC een belangrijke wedstrijd. Hollandia, de nummer 2 met 4 verliespunten achter op SJC, is vandaag de gast aan de lage weg. Het is Hollandia dat de eerste aanval zoekt in de wedstrijd. En het is al direct na 2 minuten een kans voor Bart Spil. En dan, nou, gelukkig gaat die bal dan voor het doel langs. Is het Schelvis die makkelijk kan ruimen, zou je zeggen. Maar dan komt die bal niet bij, dan komt die bal bij Bart Spil. En Bart Spil schiet hem dan in doel en kan Verhoef er ook niets meer aan doen. En is SJC na 2 minuten op achterstand gebracht door Hollandia. Kijkt u even hoe dat gaat. En ja, de fout natuurlijk van Schelvis, die daar natuurlijk zelf ook van baalt. En het is Verhoef die dat niet meer kan redden. Ja, en de supporters komen nog aanlopen. Die zien dan dat het scorebord al op 0 tegen 2 staat. Dan Hollandia weer. Dan is het Groot die onderschept. Dan is het Ruigerok die een mooie dieptebal geeft op Tom Duinen. Tom Duinen, kan hij dan gelijk maken? Nee, dat kan hij niet. Want hij vindt de keeper Nick van Zand op zwem. Dan weer een mooie diepe bal. Om dan richting Benji Broekhoff. Benji Broekhoff brengt de bal dan in. En dan is het Duinam die inbrengt. En dan wint weer de keeper van Hollandia op zijn weg. Dan is het SJC dat eigenlijk al op gelijk hoogte moet komen. Doet het nog niet. En dan is het Hollandia. Die gaat van de linkerkant. Is het Overveer die bal inbrengt. Dan is het de nummer 17 Zwageman die de bal krijgt geschoten. En dan wordt er een opdoel geschoten. Ruigerok dan voor SJC, wordt die bal doorgekomen door Verweij en dan is Duinam die weer net niet bij een doel komt en dan is het nog steeds SJC dat op een doelpunt bal. Is het Hollandia die dan een aanval zoekt, dan wordt die bal heen en weer gespeeld, dan is het SJC dan toch weer. Vroeg, mooie bal op Duinam, zal hij het dan nu gaan doen? Nee, dan wordt hij neergelegd en dan denkt eigenlijk heel SJC aan een strafschop. Maar niet de scheidsrechter van vanmiddag Tempelaar, want die vindt het geen strafschop waard. Kijkt u nog even mee naar deze actie van Duinam. Hij gaat het strafschopgebied in en wordt hij dan neergelegd? Ja, volgens mij wordt hij gewoon neergelegd. Dan SJC weer, vrije trap, Ruigerok op de lat. Het zit de Noordwijkers ook niet mee in deze middag. En dan ja, jammer, want dat doet toch voor SJC het ergste vermoeden. Ze zelf niet maken. Dan kopbal van de nummer Sonny Palank. Pronk is dat, die hem inkopt. En net over het doel. Hollandia dan weer. Dan is het speel. Jorg Ooyevaar, dat wordt ook gekopt. En dan is het Schelvis uiteindelijk die redding brengt voor SJC. Dan is het een vrije trap van Hollandia op links. En dan is het een kopkans. Ja, een vrije kopkans. Die wordt helemaal vrijgelaten in de speler. Dan is het Zwagerman die dan het doelpunt aan weet te tekenen. U ziet het, daar wordt helemaal vrijgelaten. Eenvoudig, maar ook wel mooi diagonaal ingeschoten hoor. Achter keeper Kevin Schelvis. De tweede helft zal SJC dan nog wat kunnen brengen. Dan is het SJC dat eigenlijk gelijk druk moet gaan zetten. Wordt die bal een beetje rondgespeeld in de verdediging. Wordt die bal naar voren gespeeld. Komt hij bij Duinam. Duinam legt hem dan terug. En dan wordt Broekhoff aangespeeld. Broekhoff schiet. Nee, Broekhoff geeft hem voor. Op zich goed. Maar dan bereikt hij niet Duinam wat hij zo graag had gewild in deze situatie. Nogmaals, SJC. Ruigerok stuurt weer Broekhoff weg. Broekhoff alleen op de keeper af. Dat moet toch wat worden. Nee, Broekhoff kiest voor Duinam. En op zich is dat niet verkeerd gezien. Maar het is de speler Nick de Wild van Hollandia die dan redding brengt. Hollandia dan in de avond via Zwageman en Deen. Dan een mooie actie van Deen. En dan is het Schelvis die op zijn plaats staat en weet te redden. Ruigerok die speelt dan op Van Dijk. Gaat Ruigerok door aan de linkerkant van het veld. Dan is het Van Dijk die aangespeeld wordt in het strafschopgebied. Legt de bal dan goed terug. Is het Stef van der Zalm en die weet dan de aansluittreffer te maken in deze wedstrijd. Deze wedstrijd die natuurlijk gaat om de bovenste plaat. En dan is het een hele mooie paas van Ruigerok die goed ziet dat Van Dijk diep gaat. Van Dijk legt dan heel netjes terug op Van der Zalm. En dan is het 2 tegen 1.
in het voordeel, of nou in de voorhand nog steeds van Hollandia. En is een Verhoek die de bal teruglegt even rustig op Kevin Schelvis. En dan, wat doet dan Kevin Schelvis? Dan is het weer Kevin Schelvis die een foutje maakt in deze wedstrijd. En gelukkig weet hij dat deze keer te voorkomen dan een diepe bal van Sloos richting Broekhoff. Broekhoff die kijkt dan om zich heen, geeft een goede voorzet. En dan is het Tom Duin dan die weet te scoren. Nee, dan is het Van der Zalm, ik zie het verkeerd. Dan is het 2-2. En dan is het natuurlijk feest aan de Lageweg. Is Van Dijk op het middenveld. Geeft de bal dan diep. Wordt de bal afgeslagen door de verdediging van Hollandia. Maar dan wordt de bal losgelaten. Dan is het Sloos die dan diep geeft op Van Dijk. Van Dijk kan dan doorgaan. Kan de bal dan voorgeven. En dan is het Tom. Ja, Tom Dynamo. Het is niet te geloven. Dan maakt SJC 3-2. Nadat ze op 2-0 achterstand hebben gestaan. Ja, en dan is het natuurlijk het feest helemaal los ontgaan aan de Lageweg. Een schitterende bal weer. Helemaal precies in de voet eigenlijk van Van Dijk. Maar goed, hij neemt er gewoon mee met zijn hoofd. Doet het heel goed. En brengt dan de bal voor. Is het Duin dan die de bal in het doel weet te brengen. Voorzet vanaf rechts. Wordt weggekopt door Dedel. Komt de bal bij die brengt hem dan in. Wordt er gekopt. En dan is het uiteindelijk Sonny Pronk die de bal krijgt. En de bal langs Schelvis werkt. Het zal toch niet, denkt iedereen bij SJC, maar het gebeurt gewoon. En ja, je ziet het hier die bal die komt, die wordt doorgekopt en die komt gewoon bij je Pronk. En die, nou, dan is het wel gebeurd, denk ik, in deze wedstrijd. Maar nog is niets is minder werk. De bal in een kluts weggewerkt en dan wordt hij uiteindelijk komt hij bij speel die schaalt dan uit en haalt dan verwoestend uit en weet dan de 3-4 ja en dan zie je die kopjes natuurlijk naar beneden gaan wezen een heel Holland die rent dan over het veld dat hadden ze natuurlijk niet meer verwacht op de laatste minuten van de wedstrijd wordt SJC dan uiteindelijk met 3-4 de dars omgedaan door uiteindelijk de doelpunt van speel die ook het eerste doelpunt in deze wedstrijd maakte. En nu dus ook het laatste doelpunt. SJC vriest met 3-4 van Hollandia. Stef, wat een bizarre wedstrijd. Ja, verschrikkelijk eigenlijk. Je staat, wat was het? Derde minuut of zo. Binnen 3 minuten sta je 1-0 achter. Nou, de eerste helft was echt verschrikkelijk slecht, vond ik. Ja, dan sta je 2-0 achter. Ga je 2-0 de rust of 0-2 de rust in en dan pak je het met z'n allen op en dan maak je gewoon 2-2. Nou, niks aan de hand, ga je erop en erover en maak je 3-2. Nou ja, dat is een tik de 90ste minuut weg en ik denk dat de wedstrijd 1,5 minuut te lang heeft geduurd. En dan wordt het 3-4. Ja, jij zegt de eerste helft was slecht, maar de eerste helft had je ook best wel een paar aardige kansen. En dacht ik, een strafschop. Ja, weet je, kijk, je doet het met z'n elven en je mag de scheidsrechter zeker nergens de schuld van geven, vind ik. Maar ik vond toch wel dat hij dat veel wat meer aan hun kant vloot. Want er was een overtreding en die gasten, nou, af en toe dacht je, nou, die heeft zijn been gebroken, zijn hart zat hij te gillen. Maar ja, dan stonden ze weer op en dan deden wij hetzelfde. En was het, nee, er is niks aan de hand. En ja, die penalty, dan zegt hij, nee, er gebeurt niks. Maar Tom Duinan speelt hem door zijn benen en die bal rolt naar rechts. En Tom Duinan wordt gewoon gevloerd. Ja, weet je, dat is toch, volgens mij is dat gewoon een penalty. Dacht ik ook, komen jullie de tweede helft, komen jullie terug in het veld. En je zegt het zelf al, eigenlijk... Jullie overklassen, tenminste, ja, jullie zijn een stuk beter als Hollandia. We beginnen zeker het eerste stuk van de tweede helft. Ja, we beginnen gewoon heel sterk. Kijk, dan moet je eigenlijk al gelijk 2 goals maken, vind ik. Nou, die maak je dan later. Ja, en dan maak je er nog één. Nou, ik vond ons veel beter ook in die periode. En dan gaan we natuurlijk iets meer naar voren lopen. En dan weet ik niet wat er gebeurt. Maar dan vallen er toch nog 2. Dat is echt verschrikkelijk. Hoe kan dat? Is dat toch iets psychisch dat je met de rug tegen de muur gaat lopen, dat je naar achteren gaat lopen? Of, ja. Ik heb echt geen idee. Ja, misschien dat je dan toch denkt, god, nog 2 minuten, dat je denkt nou, dat het toch iets spannender wordt. Maar aan de andere kant denk ik, dan schiet die bal gewoon 26 keer veld 2 op. En die ballentas kunnen we dan even snel niet vinden, bij wijze van spreken. Dat even wat allemaal wat langer duurt, maar ja, dat gebeurt dan niet. En dan valt hij gelukkig voor zijn voeten en dan is het 3-3. En dan denk je eigenlijk nog van, nou ja... Balen, maar ja, dan nog 1 puntje in ieder geval. Ja, dan valt die 3-4 er nog in. Nou, ik weet niet wat er allemaal gebeurde, maar schiet hem geloof ik van 40 meter erin of zo.
Het was een fantastisch mooi doelpunt, maar op zich niet. Ja, ik denk dat je het misschien wel mee eens bent als je zegt van uiteindelijk de hele wedstrijd overschouwen, had de 3-3 een goede uitslag geweest. Ja, als je het over de hele wedstrijd kijkt, dan denk ik dat 3-3 misschien ook wel terecht was. Maar hoop je nu niks meer voor, hè? Ik hoop je helemaal niks voor. En van 3-4 helemaal niks.